En dan moet je nu sluiten. En moet je op. Dan moet je nu 5 druppels van dit mengsel moet je aan de andere kant van het petrischaal. En hoe doe ik dat? Oh, met dat. 5 druppels aan de andere kant, hè? Ja? En dan doe je weer 1 druppel. Ja, aan die grote